Oh, wat rieten we hier in, Simon? In Herbie! Oh, oude straat. Ja, hij is niet zo snel hoor. Nee, het valt wel een beetje tegen. Nou, laten we eens even wat zien. Je is natuurlijk zanger van Beeldstar. Hoe is het eigenlijk om een rockster te wezen? Ja, vrij normaal eigenlijk denk ik. Als we het podium op in bevrijdingsfestival 4 mei of zo is, dan rinst er in één keer op en dan 16 knoppen om en dan dost die ding. En dan krijg je een bepaalde adrenaline van. En dat hek mijn auto's dus ook. Als een ding in één keer oerslaat, dat wist net wat escape eigenlijk. En dan zit het wat in en dan fixt het weer en dan doet het weer en dan heb je weer die adrenaline boost. En, ja, dat vind ik prachtig mooi. Nou, sure, de echte Herbie, dat die natuurlijk van de films van vroeger, dat wie wel snel even, dat is er net hè. Ja, deze auto is dus eigenlijk een Herbie, dat is als ik het net verkeerd zie, een 64 of 63 kever. En dit is een 82 en die, dat de Mexicaanse kevers. Godzo. En nou ja, goed, die ben dus van boeten, dit is wel wat oors dan van... Je bent van boeten wat oors dan van, nou ja, die oren zeg maar. En ze hebben dit dus uitmaken, dus ze hebben best wel een hoop werk gezet om deze auto echt een goede replica te maken te zien. En waar komt nou die leefde voor de Herbie boy? Ja, echt bij de films. Dat wie echt, toen dat voor het eerst echt een wie echt verkocht. Dat die echt prachtig mooi om. Moesten de Hyundai een beetje Herbie zien en ik heb dus al dit zijn. Ik maak ooit nog eens een keer een Herbie hè. En dit is die kost. Bol in Grains, in donker. Maar hij stiet de cape. En ik zeg hem op Facebook en ik denk, bliksem, dat is een nieuwe. Ik word er wel gelukkig van, moet ik zeggen. Dit is al die Klaasje schuld. Dat ik nou in deze auto sla. En dat ik muziek mij check. Ja, dat muziek, dat is vroeger op Aardemuziek begonnen. Ik heb mijn gitaar. Ik had wat verder schot dan ik het die in had. Ja, ik heb de gitaar natuurlijk dus. En dat vond Simon natuurlijk reuze interessant. Dus op een gegeven moment ging hij met de gitaar in de hand. Nou, op een gegeven moment drummen nog. En ja, zat bij Simon wat begonnen en hebben de drumstel gewoon net en net is bij Hello, dat is Simon. Ja, net is het. Ik had de gitaar in de wil genomen, maar Simon die zet ik goed erop. En de muziek hebben we draaien altijd natuurlijk rock draaien, metal. Hey, net opgegroeid bij disco en house, dat absoluut net. Okay. Nou, wie heeft die 350 Nm in de belen? Godsamme. Oh, dit gaat best. Ja, dit gaat best. Wat nou? Oh, hij is er min. Dit is 350 minuten. Wat is jouw rol in Ik heb wel redelijk wat verstaan van auto's, laat ik het zo zeggen. En dan ben ik samen met Simon daar wat mee bezig, zeg maar. Wij hebben de Dodge leefden dus samen. Ja, shit, dit is echt mooi. Dat heb ik, maar dit heb ik. Wat hebben we hier nou? Dit is een Dodge Polara Union 63. De voorleefde voor V8, dat is echt geloerd. Geloerd dat iets een motor uitkomt, dat is mooi schitterend. Dus ja. En die leefde, die heeft eigenlijk opgebracht op Simon. Ja. Ja, ik hier een busje. Ja. En toen had ik onderdeel nodig en het zei, maar in de bouwke in Gordik, jong. Ja. BG, ik kan met bouwken en toen vind ik eigenlijk een beetje plakkenbleu, zeg maar. Als je bouwken hebt geluk dat ik altijd mijn droomauto's vind. Ja. En dat zie ik dan ook, maar dan vind ik weer een orenauto, want voor mij is het volle mooie auto's. Dus ik denk wel dat dit is voor. Dit is wel blij. Dit is wel blij. Eigenlijk is het best wel een apart leven, toch? Ja, ben ik wel een papman. Nee, nou ja. Dat is in het weekend toch? Ja, hier leef ik voor auto's en muziek. En ja, daar ben ik wel gelukkig van. Waar zit dat echte geluk dan in? Nou, dat dit ding zou kut rieden eigenlijk echt al wissel, dat is dan toch echt wel mooi.
dat het riet en dan is er weer even mee bezig. En dan is er weer even optreden, dan kun je weer even lekker muziek maken met de maten. Dan kun je weer even een dompje, een potje bier, een beetje sleutelen. Dat is voor mij wel het leven, ja.